Nou, Rolexa 22. Hoe kijk je naar jezelf terug in de afleveringen van Expeditie? Arrogant, irritant, misbaksel. Nee, ja, als ik een spelletje doe, dan word ik een andere soort jongen. Dat had ik met voetballen ook altijd. Ja, als ik veld ging, dan draaide iets in mijn hoofd. En dan ja, was ik zo irritant en arrogant, ik weet het zelf. Maar als ik terugkijk, ja, het is wel zoals ik ben als ik een spelletje doe. Dus. Teun Lank heet, mis je het leven als profsporter niet? Ja, dat mis ik wel natuurlijk, omdat ik heb tot mijn 43e nog gevoetbald op een redelijk hoog niveau. Ja, toen moest ik eigenlijk stoppen of niet moeten stoppen, maar ja, dan ga je wel lager voetballen, dan heb je meer tijd. Ik denk, dan word ik maar zanger weer, maar het voetballen mis ik natuurlijk, want dat is eigenlijk een van de liefste dingen die ik deed. Maar de spanning mis ik dan wel, ja. Dat in de kleedkamer, dan het veld toe en dat het publiek zit en dat het vol zit, en dan, ja, dat mis ik. Maar ja, dat heb ik nu met zingen dus. Noortje Bosma, wat vindt hij zelf het bijzonderste dat hij bereikt heeft in zijn leven en waarom? Ik ben heel bescheiden. Ik zou je niet zeggen als je Expeditie Robinson ziet, maar dat is echt zo. Ik ben ooit beste zabeler van de wereld geweest. Ik heb een platina plaat voor het zingen. Maar trots ben ik op dat ik mee heb gedaan bij Expeditie Robinson. Het mooiste van Expeditie vond ik eigenlijk, niemand had telefoon, niemand had een klok. Dus iedereen moest met elkaar praten. En ik heb ook hele mooie gesprekken gehad met Eva en dat ook nu met Rob. En dus ja, dat ja, ik hoor niet meer zin. Je moet hard praten, want dat weet je. Nou, ik zeg niet, ik heb niet gezegd dat die band beter wordt. Dat heb ik niet gezegd. Nee. Hallo, ik ben John de Bever en ik mag meedoen aan release reacties. En ik zou zeggen, abonneer je zeker op dit kanaal en mis geen één aflevering. Ja, hier ken ik helemaal niks van. Lil Nas X. That's what I want. That's what I want. Hey, die ken ik in Engels. Hè? Daar vind ik niks aan. Ja, dat is niet mijn muziek. Nee, als je het op de radio hebt, dan zet ik hem over. Ik weet ook niet wie het is. En ik weet ook niet wat het over gaat. Ja, that's what I want. Ja, dat is wat ik wil, maar... Ja. Wat staat hier nou toch allemaal? Moet ik daar nou om luid spreken, dit? Ja, dan kunnen we lachen. Nou, need a boy who can cuddle with me all night. Keep me warm. Love me long, be my sunlight. Nou, vertaal eens even dan. Een beetje harder praten. Met een andere man bedoel je? Dat is ook een homo dan eigenlijk. Ja, is dat niet... Ja. Ik vind het wel knap. Ik zou nooit een liedje maken over twee homo's. Terwijl ik zelf homo ben, maar ik zal dat nooit doen. Nee. Ik voel me eigenlijk ook geen homo. Als je snapt wat ik bedoel. Het is natuurlijk wel goed voor misschien heel veel homo's, maar... Voor mij hoef je dat niet te doen, eerlijk gezegd. Ik leef mijn leven met een ander mens van mij denkt. Dat interesseert me helemaal totaal niks. Ieder mag zichzelf zijn, toch? En of je blank bent, zwart, scheel, dik, grote neus hebt, net als ik. Dat maakt allemaal niks uit. Gewoon... Ja, leef je leven. Maar ik vind het wel goed dat hij dat doet, maar ik zou ook nooit op de gay pride gaan staan op zijn boot. 100.000 mensen staan te kijken en wij staan te zwaaien. Maar als die jongens dat willen doen, moeten ze dat zelf weten. Maar we laten ze zien, een oude man van 70 in een string, bijna in zijn blote kont. En we denken dan, de mensen in Nederland, dat 70% denkt dan dat alle homo's zo zijn. En dat is dus niet zo. Maar ja, dat doen ze eigenlijk zelf, ze creëren het zelf. Daar heb ik nooit gemoeite mee gehad in de voetbalwereld. Nooit. Eén keer heeft Barry van Wattenmaat mij gevraagd van, John, ben je homo? En toen vroeg ik, ja, zoek je vriend dan? Dus die was, ja, heel de kleedkamer lag dubbel. Je moet ook wel ergens tegen kunnen zijn. Tegenwoordig komen we wat een beetje zeikers aan het worden. Gewoon een beetje gas erop, jongens, en leef je leven. Luister, als nou morgen Messi of Ronaldo ervoor uitkomt, dan is er helemaal totaal niks aan de hand. Onder de voetballers sowieso wel niet. Want de voetballers hebben er nooit gemoeite mee gehad, de medespelers niet. En het publiek is misschien dan een keer een tegenstander die dan een keer wat roept. Maar ja, die roept het tegen scheidsrechter ook. Hiha, hondenlul. Ja, of je moeder is een hoer. Dat vind ik erger, dat ze zo homo schellen. Ja, ik zocht een manager eigenlijk. We hadden in een bos afgesproken, in een restaurant. En ja, het eerste eigenlijk wat ik tegen Casey toen zeg, jij bent een homo. Ik keek me naar de armen, we staan met een rare vogel. En toen hebben we afgesproken dat we dan hij mijn manager zou worden. En toen ging hij naar huis toe, dan reed hij naar huis. Toen had hij belde zijn oma, ja, die man die ik nou tegenkom, die zegt gewoon dat ik een homo ben. Ach jongens, die oma, dat weten wij al lang. En hij is nooit weer weggegaan. Ja, dat is echt 3 maanden later waren wij getrouwd. Dus laat eigenlijk nergens op, maar ja. We zijn al 12,5 jaar samen. Ik blijf tot mijn dood bij hem en andersom, denk ik, ook. Moet ik niet te veel Expeditie Robinson noemen. Emma Hees is Ronnie Flex. Trobi, meisje zonder naam. Volgens mij gaat het over meisje zonder naam. Ja, Emma Hees is wel een goede zangeres. Maar ja, dit is niet muziek waar ik nou zou luisteren, snap je? Nee, ik heb Corrie Konings op zo'n Marianne Frans Bauer. Ja, oh ja, ik bedoel dat natuurlijk omdat ik ze fout zeg. Ja, Wietske dan? Barry, ja, dat is dan Barry. Ik noem hem Barry, want ik vond hem geweldig in Pinoza. En daarom noemde ik hem Barry. Maar hij heet Luke, Rob, dat was smaakpolitie, dus ja. Dat...
Yuki, DJ, ja, ik ken ze allemaal, dus ja. Ik heb de meeste ook allemaal nog contact mee. Ik was fan van Eva. Ja, Celblok H, dat heb ik gezien. Ik vond haar een geweldige actrice. Dus wij stonden in de rij, maar ik verstond eigenlijk niet zo goed wat de bedoeling was. Dus vandaar vroeg kon Jan van Hals, was de bedoeling. Ja, we moeten vrouwen kiezen, dus ik keek eigenlijk Eva aan. Dus ik denk, ja, dan kies ik Eva. Dus ik pakte die foto van Eva. En Eva, ja, achteraf had ik misschien iemand anders moeten kiezen, want zij zou de puzzel doen, maar ze kon de puzzel helemaal niet. Ja, Eva niet meer weer die puzzel. Rob Geus. Nee. Toen hij op het afvallerseiland kwam, ja, ik denk, komt hij weer aan. Als je maar 8 mensen bent, dan kun je met 8 verschillende mensen praten. Nou zit ik met Rob op zo'n eiland. Nou, dan wij moeten daar tegen zeggen. Je weet niks, je weet nog minder dan ik. Ik had gedacht palmbomen, kokosnoten, bananen, zandstrand. En het was zo'n kille dorre bende, het was gewoon verschrikkelijk. Ja, dat was echt een ellende, echt waar. Dan stond ik 's morgens op en ging naar bed als het licht een beetje schemer wordt en staat op als het licht wordt. Nou, dan loopt hij maar naar het strand en dan zitten ze op het strand, zo. Nou, je ziet niemand. Je kunt niet even vragen wie Barcelona gedaan, want ja, je weet niks. En dan begint het te regenen, nou, dan ben ik zo onder een rots gezeten. Dat... Ja, het is echt, het is zwaarder als dat het op tv, als ze het op tv laten zien. En zeker als je het tot het einde toe volhoudt, dan is het helemaal zwaar, hè. Ja, ik kan heel slecht tegen mijn verlies met spelletjes. Ja, dan verander ik helemaal gek, hè. Dat is zo raar, dat heb ik met mensen erger niet. Als ik dan achter sta, doe ik expres die dingen heel hard, dat ze dat al die dingen weer omvallen, dat ze weer opnieuw moeten beginnen. Als ik nou voetbal heb, ik ga ooit voetballen en dan willen de tegenstander met mij op de foto, omdat ik die zanger ben dan van die lach. Maar als die mensen die voetballen, die na de rand vragen ze het niet meer, weet ik zeker. Want dat gaat zo tekeer, ja, dat is ja, eigenlijk niet goed. Maar ja, hoe dat ik mezelf voorbereid heb? Helemaal niet, nee. Ja, dat je dan gewoon bijna met niks kunt winnen, dat is toch knap, hè? dit zijn wel moeilijke woorden, dat kan ik niet uitspreken. Brasco wel. Ritsketter? Waar staat er nou? BKO, blow. Diamonds on my neck. Diamant op mijn nek. Ace on ice, wrist on ice. Geld komt binnen. Iedereen is nice. Ocean France Suite, SLS met mijn meid. Blow 20 passen brieven snel, daarna zijn we kwijt. Ik ben een drippie fella. Ja, Brasco is ook zo'n rapper, toch? Ja, dit is. Het is logisch als je dit hoort, rapper. Maar ja, dat is niet mijn muziek. Nee, kunnen we echt niet blij mee maken. Dat doe je expres om die moeilijke woorden. Moneymaker conserveren doen we niet. If you and talk in paper. Ik weet helemaal niet wat het betekent. Ja, het slaat nergens op. Iemand die 400.000 euro per week verdient met voetballen, slaat nergens op. Dat is geen voetballer waard. Waar zou Willem van Hanegem waard zijn geweest in Johan Cruijff in deze tijd? Die waren allemaal 10 keer beter. Zwaar overtrokken allemaal, vind ik. Maar ja, dat gaat kosten van het spel. Dus ik snap het wel. Kijk, als jongens van 18, 19 in één keer miljoenen krijgen, ja, dan kopen ze geen DAFje. Ja, wij hebben nooit zoveel geld verdiend. Wij hadden misschien nog maar net het minimumloon. Dus ja, dat verschil is zo ontzettend groot. Maar ja, ik denk meer plezier gehad dan die jongens van nu. Alleen, die jongens hebben nu meer geld. Dat is dan iets anders. Maar clubliefde bestaat niet meer. Volgens mij moest je zelf geld meenemen om ergens toe te kunnen. Toen was dat nog niet zo, nee. Toen was dat nog niet zo. Ik weet wel dat ik van Nederland naar België ging en dat was... Daar moesten volgens mij 500.000 frankjes, Belgische frankjes, dus dat is 27.000 gulden. Ik weet wel dat ik de eerste... auto toen ik echt geld verdiende, en dat was maar 20.000 gulden toen, toen kocht ik wel een Mercedes. Het verschil is tussen oude en de nieuwe generatie, ja. Ik zie geen Johan Cruijff en Van Hanegem meer. En de nieuwe generatie die vallen en die slaan op de grond en die doen zo. En 2 minuten dan staan ze weer op. Het is allemaal zo overdreven. Als Van Hanegem vroeger zijn enkel zo vastpakt op het veld, dan moest je bijna denken, hé, hij zal het toch niet afgaan, hè. Want dan was er echt iets aan de hand. Anders dat waren niet zo'n zeikers, maar nu tegenwoordig zijn het allemaal voor het zeikers. Vroeger had je meer winnaars, meer winnersmentaliteit. Nu gaan ze zelfs niet meer op stap, de meeste voetballers. Die stappen in een dure auto en die rijden naar huis. En die gaan in een restaurant zitten eten met vrienden. En dat is het. En wij gingen als profvoetballers ook gewoon op stap. Wij gingen naar Antwerpen, Hans Kraaien. En dan, nou ja, 's morgens als we moesten trainen, stonden we er weer. Die tijd is gewoon, wij waren een ander soort voetballers. Dat klinkt misschien arrogant, maar dat is echt zo. Die heb je nu nog wel, maar veel minder. En als tegenwoordig kritiek kunnen ze niet meer tegen. Want ja, dan zijn ze kwaad. Ja, ik heb wel eens een keer... dat vond Hans Kraaij dan leuk. In Rotterdam zijn we een keer geweest. En toen was Joke Bruijs aan het zingen. Toen heb ik die microfoon afgepakt. En die was er eigenlijk geboekt van optreden. En die is kwaad naar huis gegaan, maar ik gaf mijn microfoon niet meer terug.
Nou, ik wil jullie even vertellen, kijkers van 538 TV. Nou komt er een track, dat is hij, de beste zanger van Nederland. Dat zou iets voor mij zijn, beste zanger van Nederland. Ik kan ook lachen, maar moet Engels, dat gaat niet. Dames en heren, hier is John de Bever. Oh, wat arrogant, zullen ze zeggen. Het is niet de muziek die we net gehoord hebben natuurlijk. Het is veel leuker. Iedereen die roept de hele dag mijn naam. Ze schreeuwen steeds weer keihard in mijn oren. Sorry, jongen. Ben ik zo populair? Dit is eigenlijk geen muziek voor 538. Het is gewoon niet meer om aan te horen. Het is wel kort, het liedje. Ik vind hem eigenlijk iets te kort. Ik had hem iets langer willen horen. Nee. Nou, ik praat je weer expres zeg. Wat zeg je? Ik hoor nou echt niet meer, zeg. Nou, omdat ik... Ja, slecht hoor. Had je wel in de gaten, denk ik. Nou, ik heb deze track meegenomen voor een nieuwe liedje. En het gaat eigenlijk over een beetje zelfspot dat ik slecht hoor. Dat het zo te sprake kwam bij Expeditie Robinson. Dus we hebben er Hey John van gemaakt. Dus Hey John, dat ze een beetje harder moeten roepen. En daar is eigenlijk de titel op gemaakt en het liedje. En dat is best wel komisch. Het is natuurlijk, jij krijgt die lach. En dan kunnen verdrietig zijn of positief zijn. Dat is iets aparts, dat liedje. En daar heb ik ontzettend veel geluk mee gehad en heeft mijn leven veranderd. Dus nee, ik heb één plaatje naar plaat en dat is deze. En dat is voor mij voldoende. Ik hoef geen 10 plaatje naar plaat. Ik ben zo trots op deze, op die lach. Elk artiest die zingt wil eigenlijk een hit hebben die iedereen mee kan zingen in Nederland. Nou, die heb ik. En mocht het hetzelfde worden, ja, dan ben ik al dubbel gelukkig.